Dames en heren, dit hoort niet bij het repertoire. Kijk, Vernon houdt niet van verrassing, Wasukara. Dit gaat hij niet leuk vinden. Maar ik heb vandaag in ieder geval machtig minister bij me. Vernon, weet, wij zijn ontzettend trots op jou. Wat jij de afgelopen jaren hier in Nederland hebt gedaan. Met je positie. Met al die mooie onderzoeken die je hebt gedaan. Dat verdient echt wat. Dat verdient, behalve een applaus, hij verdient een prijs. Vernon, wij zijn allemaal trots op jou. En de gevolmachtigde minister heeft iets voor jou. Dames en heren, mag ik een daverend applaus nogmaals voor Vernon. We hebben vandaag weer over Tula gehad. Herdenkingsjaar. En één ding bleef hangen. Hinde preto, nota mata niataka, imenso hinde preto, nosta lanta otro. Nosta juda otro. Nosta empodera otro. Dus even in het Nederlands. Wij onder elkaar, we steunen elkaar, we helpen elkaar, we breken elkaar niet. Maar iets wat belangrijker is, we geven ook de eer aan elkaar als zij of hij iets goeds doen. En dit is precies waarom ik hier ben. Vernon, je hebt heel veel gedaan. De afgelopen jaren volg ik jou. Maar ik wachtte op het juiste moment. En dat doe ik ook met allemaal. Iedereen die eigenlijk iets van een regering hier in Nederland heeft ontvangen. Het is een planning dat wij hebben. We denken er heel vaak naar. Wanneer is het beste moment om het... Ja, in dit geval gaan we jou een steen van Curaçao geven. Waarom? Dit is een steen gemaakt door, hoe heet die? Giovanni Abad. Het is uniek. Elke steen is een steen. Dus niet iets dat je kan namaken. Maar, wat staat het voor? Het staat dat als jij nu van mij deze steen ontvangt, dat jij een deel van Curaçao bij jou altijd hebt. En dat jij de ambassadeur van Curaçao bent. Dankjewel voor alles wat je hebt gedaan. Dames en heren, nogmaals een applaus voor Vernon. En we hebben nog een pin voor jou. De pin van de vlag van Curaçao. Dus overal waar je naartoe gaat, draag het met trots, want wij zijn trots op jou. En dames en heren, nogmaals een applaus voor de hele band. Die hebben het geweldig gedaan, dames en heren. Dank je wel.